Ja, ik laat ze meedoen. Maakt niet uit wie het is. Moet je dat 2 weken? Nee, die mogen jullie houden. Jullie team mogen dat houden. Hebben we er zin in? Ja! Wie zijn mijn mattie? Oké. Even lekker staan blijven. We beginnen met de prijsuitreiking. Hij is coach voor alle kinderen om te kunnen spelen hier in de wijk. Want kinderen worden vaak aan hun lot overgelaten. Zeker als er weinig geld in huis is, dan worden ze de straat opgestuurd en zijn ze niet bij clubjes en dergelijke. En nu worden ze niet aan hun lot overgelaten. Ze worden meegenomen met allerlei activiteiten. Ze kunnen allemaal meedoen en dat doen de kinderen dan ook. Ook al heb je niet meegedaan, iedereen hoort erbij. Klopt dat? Iedereen hoort erbij. Zo'n microfoontje. Ja. Oh, wat een... Wat is dit? Dat is van Eileen, kijk. Die gaat filmen, zie je? Hoi. Kunnen jullie hoi zeggen of zo? Ja. Kinderen, luisteren, jullie hebben al één hart. Eén hart. En iedereen is hetzelfde. Heel positief. Niet van wat doen jullie, niet met een vingertje wijzen, maar meer omarmen. En ja, ik help altijd Henkie met activiteiten. We gaan niet verder met de prijsuitreiking. Ja, dan beginnen we met de 5e prijs. Die komen voor. Even kijken op het blaadje. De 5e prijs! Spanning hè. 5e prijs! Voor PSV. Maar degene die toch nog heeft gewonnen is Juventus. Hey! Maar het is niet alleen voetballen, het is ook met respect. En dat vond ik juist het mooiste, daar is VVV mee gekomen. Dat vind ik zo mooi, dat de kinderen luisteren, gehoorzamen en iets doen, iets goeds doen voor de oudere mensen. Als kinderen, al is het een kleine ruzie met elkaar hebben, rennen ze meteen naar Henkie toe. Zitten ze met een probleem, gaan ze naar Henkie toe, zowel kind als ouder. Ja. Geweldig hoor. Ja. Ik heb het voorgesteld met Petra samen. Als het echt gaat vriezen om hier een grote ijsbaan te maken voor die kinderen die niet kunnen gaan schaatsen, die niet naar het dorp kunnen, zeg maar, naar het centrum. Dan zou je kunnen zeggen van nou, hier zijn heel veel kindjes die het niet kunnen betalen, heel veel ouders. Dan zeggen van jongens, we gaan hier toezicht houden en laat de kinderen hier maar elke dag schaatsen. Snap je? Dus zou je kunnen zeggen, we gaan door tot 7, 8. Maar is juist, weet je hoe gaaf dat is? Juist als het donker is juist hartstikke gezellig. Dan moet je wel altijd iemand in de buurt hebben. En ja, dat zo, ja zeker, heel belangrijk. Die kinderen zwerven ook vaak door rond de wijk en hebben nodig dat ze eens een keer bij de hand genomen worden en leuke dingen met ze gedaan worden en niet alleen maar op de vingers getikt worden. Van hier, dit mag niet, jullie maken te veel herrie en jullie doen van alles. Maar als ze eens een keer bij de hand genomen worden, we gaan leuke dingen doen, dat vinden ze ook prachtig en dan hebben ze ook goede ervaringen voor hun leven. Deze beker komt voor een jaar hier op de Concordage te staan en dan wordt die volgend jaar weer ergens anders neergezet. Dus dit is voor iedereen. Applaus voor iedereen!